Welkom aan boord. We gaan op zoek naar de trots van de bewoners van Waterpoort. De plekjes van geluk. Ik stijg op in Bergen-op-Zoom, centraal gelegen op de Brabantse Wal, en vlieg naar de Binnenschelde, waar eens de getijdenstroom gaf en nam. Het strandje aan de Binnenschelde, gestileerd door de ingreep van de mens, waar de zoete Gertrudisbron opwelde tussen het zouten van de getijdengrens. Het Schelderijnkanaal liet de slikken en schorren droogvallen. Vogelbroedgebied, molenplaat, balans tussen land en water. We vliegen over een deel van de Zuidwaterlinie. Halsteren, Willemstad, Klundert, gebieden van nieuwe natuur en oude cultuur. Forten verzonken in groene rust, omgord door idyllisch water. Bloedige stromen zijn gestold, het land verlost van een pijnlijke kater. De excentrieke Pompeiustoren lonkt naar het stadje Tholen. Het strategisch gelegen Willemstad. Drassige gorzen aan de Oostdijk. De vesting heerst over het Hollands Diep. Vogels floreren in het slijk. De prins van Oranje omwalde het stadje Klundert. Staande op de overwelfde verlaatsheul is het de bewoner die glundert. We vliegen in een wijde bocht naar het binnenland. Bloemenpad. Spirituele verstilling met jonge zwanen. Mastboomhuis. De vruchten van de moerbijboom, verwerkt in gebak, doet de rusteloze opwinding tanen. Koedijk. Kijkend over het profane polderlandschap, reikt mijn oog tot aan de sacrale basiliek. Het genot aan de Dassenplas. Loom kampeergenot in het zinderende licht. In het buitengebied van Moerdijk zorgen de bloemrijke akkerranden dat ik me weer naar het water richt. Hoog in de lucht lonkt het water, aan de einder blauwe sluis. We dalen en scheren over de kleurrijke Binnendijk, over wei en grienden bij bovensluis, tot we bij het strandje van Appelzak belanden. In de verte het land van Goeree, Oldgensplaat, uitkijktoren, zicht op natuurgebieden. Wat is toch de magie tussen land en water? Water vaak vijand, nu vriend en een voorwaarde voor later. De gedempte energie van het land, de zwierige stroming van het water. Na 10 jaar Waterpoort zoeken naar vooruitgang en balans. Klopt het ecologisch hart sterker dan ooit en geeft de economische groei een nieuwe kans. Fijn dat u in gedachten bent meegereisd. Hoogste tijd dit alles in een lager tempo te ervaren. Het zij met de boot, de fiets of de voet. Trek erop uit. Veel plekjes van geluk toegewenst.